Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Geachte kijkers, wij hebben tegenwoordig vaak te maken met de vraag die we vaak als mensen aan ons stellen van hoe kunnen wij nou veranderen? Ik probeer naar de moskee te gaan, maar het lukt niet. Ik probeer het gebed te verrichten, maar het lukt niet. Er is geen standvastigheid erin. Dat is een van de grootste klachten die we te horen krijgen tegenwoordig. Mensen die naar ons toe komen en klagen over bepaalde zaken die te maken hebben met standvastigheid. Ze zeggen van ja, ik vind het niet leuk. Als ik kom, dan heb ik geen zin om lang te blijven. Er is iets wat mij weer wegtrekt. Er is geen constantheid wat betreft religie. Terwijl als we naar de wereld kijken, qua wereldse zaken, zijn we redelijk standvastig. Net als we elke dag douchen, dat doen we nog steeds. Eten is natuurlijk heel belangrijk voor ons leven. Daarnaast, wat betreft het ontmoeten van onze vrienden, onderhouden van onze relaties, het gaan naar bepaalde restaurants, gaan op vakantie. Daar zit iets constants in. Maar als we kijken naar onze religieuze werkzaamheden, dan zien we dat het niet altijd constant is. Ene dag wel, andere dag niet. 1 week even keihard werken en de andere week weer niet. En daarnaast, als we kijken naar alleen al de maand Ramadan, dan 1 maand zijn we keihard bezig. 1 maand zijn we keihard bezig. En dan die 11 maanden zwakt het weer allemaal af. Dus het is niet constant. En dan wordt vaak de vraag gesteld van hoe kunnen we nou veranderen? En veranderen, daar komt een hadith van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam naar voren. Ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Een man is op de religie van zijn vriend. Een man, dus een persoon, die heeft dezelfde religie als zijn vriend. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Dus kijk uit, dus kijk goed wie je vriend maakt. Nou kan iemand zeggen van, ja, ik neem zulke vrienden die bij mij passen en daarom ben ik zo. Of het kan zo zijn dat omdat ik zo ben, ik zulke mensen aantrek die net als ik zijn. En in beide gevallen geeft deze hadith antwoord daarop. Wanneer wij willen veranderen en wij onze omgeving niet veranderen. Een persoon die wil veranderen, die genezing wil, die gaat constant paracetamol nemen totdat zijn ziekte is weggenomen. En hij moet ook wegblijven van die zaken die zijn ziekte erger kunnen maken. Een persoon tegen wie de dokter heeft gezegd, je hebt suikerziekte en jij moet uitkijken van erg zoete dingen. Als hij niet kijkt voor de erg zoete dingen, maar zijn medicijnen wel op tijd blijft nemen, zal hij geen voordeel krijgen. Op den duur zal het lichaam de medicijn herkennen en zal die persoon niet meer kunnen veranderen. Het zal ophouden. Waarom? Omdat het lichaam zal herkennen van hé, deze medicijn is bezig. Die bepaalde bacteriën of de virus, die zal dat herkennen en het zal geen effect meer op je hebben. Dus wat komt erbij? Aan de ene kant hebben we genezing nodig via een medicijn. Maar aan de andere kant is het ook heel belangrijk dat we van die dingen wegblijven die niet goed voor onze genezing zijn. En als we wat betreft het moskee of onze islam kijken, dan kunnen we wel week in week uit proberen naar de moskee te komen. Maar als onze omgeving de rest van de week hetzelfde blijft, dan is verandering niet mogelijk. Dan blijven we in die cyclus, op den duur kunnen we niet meer naar de moskee. Waarom? 5 dagen zijn we buiten de moskee. Zijn we bezig met andere zaken die een effect op ons hebben. En dan komen we in de moskee 1 keer, maar dan gaan we weer terug naar dat. De moskee, de Koran, de hadith, het lezen van goede boeken, dat heeft een positief effect op ons. Dat heeft een positief effect op onze spiritualiteit. Maar wanneer wij naar al die andere zaken gaan die spiritueel gezien onrein zijn,
en die eigenlijk onnodig zijn voor ons. En hiermee wordt bedoeld die zaken die eigenlijk niet de eerste levensbehoefte voor ons zijn. Als iemand werkt, is dat belangrijk. Als iemand naar school gaat, is dat belangrijk. Want dat is voor zijn welzijn, voor zijn leven en voor onderhoud van kinderen, vrouw of familie. Dat is ook verplicht op hem. Zorgen voor zijn eigen leven is ook verplicht op hem. Maar al die luxe, die overbodige zaken, waar wij onnodig tijd aan besteden, dat weerhoudt ons van de volledige genezing. Dus wat het belangrijkste is, als wij als persoon willen gaan veranderen, dan moeten wij ervoor zorgen dat wij onze omgeving veranderen en zulke vrienden nemen die een positief effect op ons hebben. Waardoor wij zin krijgen om volgens islam onze leven te leiden. Die islamitisch zijn ingericht. Die zo'n aura om zich heen hebben, dat we zin hebben om islamitische zaken met hun mee te doen en dat moet constant zijn. Als daarin een bepaalde tussenpauze gaat komen, dan gaat de vijand zijn slag slaan. Dus veranderen betekent constant blijven streven, hoe als een persoon lichamelijk wil genezen, constant medicijnen neemt, totdat hij geneest. En daarna is hij ook voorzichtig voor die dingen, waardoor hij ziek kan worden. Net als zoals de griepvirus tegenwoordig. Als iemand 1 keer ziek is geworden, hij weet hoe lang het duurt. Daarna gaat hij uitkijken. Gaat hij bepaalde maatregelen treffen. Gaat hij een sjaal om zijn nek nemen. Gaat hij uitkijken voor de kou. Om niet weer ziek te worden. En zo, als wij eenmaal genezing hebben gekregen, dan willen we eigenlijk niet meer ziek worden. En daarom zeggen we ook, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana. Van, oh Allah, laat mij niet weer naar de pad van dwaling gaan, nadat u mij hidayat, rechte leiding heeft geschonken. Dat is een dua, wat in de Koran voorkomt, wat wij ook doen. Dat wij hidayat verkrijgen, en dat we eenmaal verkregen, dat behouden, en niet weer verdwaald raken. Dus, simpel antwoord is, verander je omgeving, en hou dat veranderd, blijf zitten in de goede omgeving, en inshallah, dan zal er vanzelf die veranderingen komen. En als dan die nieuwe omgeving die ons veranderd heeft, als we daarin blijven, dan zal die verandering voor altijd zijn. En dan zal een moment komen dat wij zelf die personen worden waardoor mensen zullen gaan veranderen. Dus mogen Allah subhanahu wa ta'ala ons allen de kracht geven om onze omgeving goed in te richten. En op een goede manier onze vrienden te kiezen en een goede omgeving aan te nemen. En bewust te zijn van het feit dat we voor een tijdelijke periode op deze wereld zijn. En uiteindelijk voor onze schepper moeten komen. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala ons allen de kracht geven om goede daden te verrichten. En van het verbodene weg te blijven. Heel erg bedankt dat jullie deze video hebben bekeken. Wa ma alayna illa al-balagul mubin.